Gelet op de geest van de samenwerking zullen Suriname en de Alcoa ermee instemmen de Brugge-Ponde overeenkomst vroegtijdig te beëindigen en de overdracht van de waterkrachtcentrale te Apobaca aan Suriname te effectueren op 31 december 2019. Vanaf die datum zullen wij volledige eigenaar van de Apobaca waterkrachtcentrale zijn. Met het besluit van de Surinaamse overheid en de Alcoa om samen de bauxiet-alluinaarde-industrie voor te zetten, zijn de economische perspectieven voor Suriname in positieve zin veranderd. Verder wil ik u meedelen dat de versnelde opstart van Surgold, van de Surgold-mijn in het Meridiangebied per medio 2016 een belangrijke bijdrage zal beginnen te leveren aan de vergroting van onze verdiencapaciteit en de vergroting van de werkgelegenheid. Voorts wil ik u meedelen dat uitgaande van de planning van staatsolie voor finalisering van de raffinaderij tegen eind 2015 over het jaar 2016 de deviezenbesparing tussen de 100 en 125 miljoen een feit zou kunnen zijn. Mevrouw de voorzitter, alleen al deze drie positieve en markante ontwikkelingen geven ons, ondanks de tegenvallende internationale economische omstandigheden, als natie redenen genoeg om hoopvol gestemd de toekomst tegemoet te treden.